Hoboïste Davida Scheffers uit Heidhuizen is één van de 23 muzikale 50-plussers... die een plekje hebben veroverd in het nieuwe talentenjachtprogramma, het Max Orkest. Uit het niets krijg je dan te horen van, ja, je bent het, je hebt de stoel. En je weet dat er maar één stoel is. En dat is uniek. Dat is een compliment voor heel hard werken. Van jarenlang hard werken en dat je dan gekozen wordt. Ja, dat is heel indrukwekkend. Voor Davida is de prestatie extra bijzonder. Ze leeft al jaren met reuma en dat maakt meedoen allesbehalve vanzelfsprekend. De drijfveer om in dat orkest te zitten en te spelen met mensen en iets moois neer te zetten, ja, dat is alles. Want anders zit ik hier maar op die bank. En is het wereldje heel klein. En als je af en toe zoiets mag meemaken, ja, dat raakt je. Ondanks haar fysieke beperking was de jury unaniem. De hoboïste hoorde bij het orkest. Ook Laurens Heijendaal deed auditie. De 70-jarige trombonist haalde de finale, maar viel net buiten de boot. Ze zochten 1 tromboneplek. Ze hebben er 3, die kan er eentje winnen natuurlijk. Ja, toch wel, ik vind het altijd wel een beetje jammer. Tuurlijk, iedereen gaat voor de winst, dat is logisch. Maar ik moet zeggen, de meneer die gewonnen had, die Jan, ja, die was 81 jaar en die speelde toch wel, vond ik, knapper op die trombone. Ik vond het gewoon leuk dat ook een keer dat eens mee te maken. En je zit allemaal onder leeftijdsgenoten die allemaal hetzelfde ervaren, dezelfde spanning, dezelfde interesses. Ik denk, nou, dat ga je doen, dat vind ik wel chic. Als dat ook zou lukken, dan was dat heel mooi geweest. En die mening deelt Davida, die zich helemaal thuis voelde in het orkest. Omdat iedereen op leeftijd is. Het draait niet meer over wat je hebt gedaan of wat je status is. Het draait er alleen maar over die passie voor je instrument om het nog zo lang te bespelen. Het avontuur zit er nu op? Helaas, het avontuur zit erop. En we hebben wel nog contact met elkaar. Maar het is echt een familie geworden. Hè? Want je groeit in een heel snel tempo, groei je muzikaal naar elkaar toe. Maar je groeit ook als mensen naar elkaar toe. Er ontstaan vriendschappen en je mist elkaar. Het is echt een Max-familie.